Dat was weer eens tegelijk. Dat was weer eens tegelijk. Hadden we het afgesproken? Nee. Ja. Nee, dat spreken we nooit af. Maar goed. Nooit, jongens. We hebben iets leuks voor jullie. Iets anders dan anders een tijdje geleden. Namelijk een tag. Een rainbow tag. Yes. Colors of the Rainbow tag. En we hebben beauty gemixt met persoonlijke spulletjes. En we gaan gewoon gauw beginnen. Ja. Officieel zijn de kleuren van de regenboog. Rood. Oranje, geel, groen, blauw en paars. Dus eigenlijk geen jongens, er bestaat geen indigo in de regenboog of violet of multicolor. Dat is natuurlijk gewoon leuk om erbij te vertellen. Maar we dachten, we houden ons daaraan en wat we extra toegevoegd hebben is een beetje roze. Er kwam omdat ik een item had wat geel en roze heeft, wat voor geel opging. En toen zei Martine, ik heb ook een item in het roze wat toch nog wel veel betekent. Dus ja. Toen dachten we, nou dan doen we roze. Dus we hebben als extra roze een beetje hert zitten tussen blauw en paars in. Nou goed, laten we maar beginnen met de kleur rood. De kleur rood. Ik heb een lipstick meegenomen. En dit was mijn allereerste gekochte lipstick van MAC. En tevens ook de eerste echte rode lipstick die ik ooit kocht. En dat is MAC Red. En dit is, als ik deze lipstick ruik... Dan denk ik gewoon aan dat ik hem toen kocht en dat ik hem droeg en dat ik hier heel erg blij mee was. En hoe bijzonder het voor me was dat ik hem had gekocht en daar maar liefst 18 euro aan uit had gegeven. Hoe oud was je toen? 50. Ik denk toen ik net met LLG was begonnen, een half jaar, dus in 2019. En is dit nog in het vaste assortiment, ja, deze? Ja, zeker. Ja. Nou, grappig zeg. Ja, dus dit is MAC Red. Leuk. Nou, ik heb als rood, hij is eigenlijk heel recent, maar ik vond het wel echt een hele dodelijke rode ding. Oh my god. De Katy Perry geur. Ja, ik vind hem gewoon, niet dat het veel voor me betekent, maar het is een hele aparte geur, een hele aparte flacon. En eigenlijk veel meer, ik waardeer hem veel meer dan toen ik hem zag. Ken je dat? Je denkt, oh, weer zo'n geur. Even ruiken. Ja hoor, ruik maar even. Hij is echt heel zoet. Ja, het is gewoon een hele leuke, is gewoon een leuke flacon. En het is, zeg maar, het is heel persoonlijk, hè, van Katy Perry namelijk. Kijk, die twee katten zijn van haar, naar geloof en een muzieknootje en ja. En dat vind ik wel leuk aan deze geur. Ja, ik hou van deze donkere geur. Dan is de tweede kleur oranje. Ja. En ik heb ook een make-up product. Hé, jij ook? Ik ook. Oh, grappig. Ja. Nou, begin jij eerst. Nou ja, dit is eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal. Hij is trouwens heel vies geworden na al die jaren. Dit doet me heel erg denken. Dit is trouwens MAC Virgin Isle. Dit was uit de Stylishly Yours collectie. Echt heel lang terug best wel. En ik weet nog goed dat ik in Rotterdam stond zonder Willemijn voor het eerst bij MAC met mijn zus. En ik zei, oh, het was een rode hiervan, die moest zij hebben. Maar het doet me heel erg denken aan de tijd dat we nog net waren begonnen met school. Daar doet deze me oranje kleur aan het denken. Want we hadden het in jaar 1 volgens mij van logopedie. En ik was toen nog heel erg van de warme oranjige kleuren. En ja, het is nu heel erg omgedraaid eigenlijk, toch wel. Ja, ja. Dus toen werd het heel erg omgedraaid. Toen werd Willemijn heel warm en ik heel koel. En nu zijn we eigenlijk weer gemixt, zeg maar. We doen eigenlijk alles volgens mij. Dus, ja. Nou... Dit doen we gewoon daarom denken. Nou, en ik heb ook een blush. En deze is van Illamasqua. En het is bijna eng. Want deze blush staat voor mij centraal van de overgang van koele naar warme kleuren. Want toen ik deze blush kreeg, dat was Sophie van Illamasqua. Toen, dat was mijn eerste oranje kleurige blush. Daarvoor had ik alleen maar roze, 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 paars, lila, roze, roze, paars, lila. En nu had ik een keer een oranje blush. En sindsdien ben ik echt verliefd op deze kleur. Als die ooit opgaat... Er zit er wel, nou, er komt wel een deukje in. Ja. Als hij ooit opgaat, koop ik hem zeker weten opnieuw. Dit is een blush die ik gewoon draag als ik niks anders weet wat ik moet dragen. Hij is altijd goed. Ja, hij is mooi. Hij is gewoon, dit is gewoon, ik ben dit. Jij bent Sophie. Sophie van Lochem. Ja, oké, dus dat was het. Rood, oranje, geel. Nou ja, dit is echt een beetje oldschool. Bij de kleur geel moet ik altijd denken aan die hele dikke Donald Duck vakantieboeken van vroeger. Oh, ik echt, nou jongens, op de camping of in de auto. Echt, ik heb boeken vol en Jorik ook. Dus als we ze samen liggen, hebben we echt heel veel van die dikke Donald Duck grote vakantieboeken. Oh, wat heb ik daarvan genoten. Wat soms leuk. Mis ik zelfs nog, ik zou geen abonnement op de Donald Duck nemen. Gewoon omdat het me tegenstaat om mijn 24ste een abonnement te nemen om het op de play te kunnen lezen. Maar nee, Donald Duck, ja. Ja, oh geweldig. Sentiment. Nou, mijn gele item heeft ook gelijk een beetje roze in zich. En dat is dit, hoe noem ik het? Beeldje misschien? Hondje? Het is een hond. Ik heb het gekregen van mijn zus. Mijn zus heeft een handicap. Niet dat je denkt dat een volwassen vrouw dit zo kan maken. Ze heeft het voor me gemaakt. Als ze knutselt op de dagbesteding, dan maakt ze heel vaak cadeautjes voor ons. En sinds ze hoorde dat Jur en ik een hond wilden kopen, was ze helemaal in de band van die hond. En toen heeft ze een beeldje voor mij gemaakt van een hond. Dit zijn de poten. En dit is een oor, en dit is een oor, en dit is het hoofdje.
Ja, ik vind het gewoon heel erg goed mooi. Gelukt, moet ik eerlijk zeggen. Ja, ik vind hem gewoon, ik vind hem oprecht mooi. En hij staat hier in de kast. En altijd als ik er naar kijk, dan denk ik, ach, wat is ze lief. En nou ja, ik weet gewoon hoeveel tijd ze hierin heeft gestoken. Daarom zal ik hem gewoon nooit wegdoen. Hier zitten dagen werk in. En dat vind ik gewoon heel erg lief van haar. Echt een lief cadeautje vind ik dit. Maar ik vind het best wel... Het is goed gelukt, ja, toch? Bijna zeggen dat oh ja, dit is kunst. De staart. Kijk. Ja, maar ze heeft het zo goed gedaan. Je zou bijna zeggen dat het kunst is, man. Ja. Oh, zeg maar gewoon zo'n abstract beeldje op de rommelmarkt. Ja. Weet je wel. Ja. Maar en jij heb je goed gedaan. Het is ze goed gedaan. Dus dit is mijn gele ding. Heel erg persoonlijk. Ik ga hem nooit weggooien. Nee. Maar het is ook wel leuk dat ze wist, hè. Omdat ze ook... Ze kan die dingen niet zo goed onthouden, toch? En daarom is het ook wel bijzonder dat ze echt heel erg kan onthouden. Ja, ze kan echt alleen maar goed dingen onthouden die ze echt heel erg belangrijk of leuk vindt. En de rest vergeet ze gewoon lekker. Dus ja, dat is heel erg leuk. Ja. Voor haar. Ze vraagt nu tegen... Vroeger was het altijd, ik ga naar mijn zusje. En nu is het, ik ga naar de hond van mijn zusje. Je bent ondergeschikt aan je hond. Maar dat geeft niks. De kleur groen. Groen. Ik was vroeger altijd dol op groen. En vooral mintgroen was mijn favoriete kleur ever vanaf mijn 8e levensjaar. En uiteindelijk vond ik groen niet meer zo leuk. Maar de laatste paar jaren ben ik het gaan waarderen. Dus ik heb ook 2 groene items meegenomen waar ik ook veel van hou. Shortjes. Ik droeg ze vroeger nooit omdat ik mijn benen nooit zo mooi vond. Maar ik dacht, scheid aan de wereld. Ik draag gewoon een shortje en eigenlijk vind ik ze heel erg leuk. Dus deze mintgroene van Shubi en dit leuke groene rokje. Ja, ik hou van groen. Groen is fris. Groen is de kleur van mijn ogen. Het is... Groen. Vandaag is groen. Vandaag is groen. Groen is voor mij dit dagboekje. Dit dagboekje heb ik gekregen van mijn basisschoolbeste vriendinnetje. Annelies heette ze. En die heb ik ongeveer totdat ik 11 was, ging ik daarmee om. En ik was zeg maar, toen ik 6 was, ben ik verhuisd naar een ander dorp. En tot mijn 12e ben ik nog bevriend geweest met het vriendinnetje wat in het oude dorp woonde. Ze gingen altijd bij elkaar logeren en zo. En van haar heb ik dit boekje gekregen. En het is echt een dagboek. Hij ligt nu onder in mijn lingerie-la. Wat staat erin? Nou ja, hier staat het in, zeg maar, tot de maanden dat ik Jurre heb leren kennen. En daar ben ik gestopt eigenlijk. Toen je net Jurre leren kennen, toen staat ik net er Jurre. Hier staat Jurre nog ook in. Maar hier staat ook, ja, ook over fotolijst Ben en de jongens daarna. En liefdagboek 28.03.04, 21 uur. Al een tijdje niet meer geschreven. Ik heb niet heel veel zinnigs gedaan. Vandaag is pap 46. Oh, mijn vader was iets oh, 46 vader geworden. Ja. Oh, gaat dit nog over hem? Oh, wat erg. Oh, wat lachen. Zo'n boekje had ik met mijn nichtje altijd. Nou, dit is dus groen. En dit boekje, dit ligt dus al jaren in mijn ondergoedla. En ik ga dit denk ik op. Maar je ontmoeting met Jurre staat hier ook in. Ja, volgens mij wel. Ik weet het niet zeker hoor. Dan heb ik dat boekje nodig voor je trouwdag. Nee, maar die rest wat hierin staat, dat is verschrikkelijk hoor. Oh nee. Even kijken hoor. Ik zal eens even kijken of ik nog wat vind. Oh, wat erg. Het is heel filosofisch ook hoor. Zo'n boekje had ik ook met mijn nichtje. En mama, hebben we daar toch knullige dingen in geschreven. Oh, wat erg dit. Oh, God. Over jongens en zo. En dan schrijf je zo dramatisch, ja, zeg maar. Dat we echt dachten, oké. Nou, ik weet het zo even niet. Wij dachten ook echt met sommige jongens, daar ga ik later echt mee trouwen. Schreven we ook echt in een boekje en zo, weet je wel. Dat was echt zo hopeloos. Ik kan niks over Jurre vinden. Misschien is het dan vlak voor Jurre gestopt. Ik weet het niet. Nou, dit is dus groen. Een dagboek. Okay. Nou, leuk. Blauw. Verder. Blauw. Blauw. Ja, nou ja, dat is weer een beetje meer een fashion ding eigenlijk. En dat vind ik groen team dit. Ja, nou ja, ik vind het meer. Ik dacht, ik heb niet echt wat blauw. Dus ik dacht, nou, ik schaar dit even onder blauw. Hè? Ik dacht, ik moet toch wat? Nou ja, ik hou gewoon, of indigo dan. Ik hou gewoon heel erg van hoge hakken. Dat is Martine. Ik hou echt niet van platte schoenen. Daarom moet ik ook zo wennen aan mijn loafers. Eigenlijk zie je mij alleen maar op hakken. En mijn... Pezen zijn ondertussen gewoon echt verkort geworden van het feit dat ik zoveel hakken draag. Dus hakken is iets gewoon wat in mijn leven hoort. Waarom? Ik weet het niet. Maar ik voel me gewoon veel beter als ik op een stevig paar hakken loop. Kijk. Mijn blauw is weer creepy. Daar had het er net al over. Ik heb als blauw uitgekozen lovers. En waarom? Ik kon eigenlijk niks anders blauws vinden. Toen zag ik deze staan en toen dacht ik, ja, dit is toch wel mijn meest coole blauwe item wat ik heb. Ik vind dit gewoon hele grappige schoenen. En ik ga ze vandaag ook weer aandoen. Dus, ja, ze zijn echt grappig. Vandaag is blauw. Verder, ik heb altijd een enorme hekel aan bikinis passen. Ik haat het. Je past nergens in. Ze zijn te klein, ze zijn te groot. Ze benadrukken je rollen, net als spijkerbroeken. Ik haat het. Behalve deze. En deze is een beetje paarsblauwig. Dit is eigenlijk mijn favoriete bikini ooit. Hij is gewoon helemaal perfect. Hij doet gewoon alles goed.
alles. Het broekje is namelijk gewoon precies goed. Hij is niet dat hij in je heupen snijdt dat je zo'n muffin krijgt, weet je wel. Maar gewoon dat hij laag genoeg is. Echt fantastisch. Bij de Hunkemullen gekocht. En het doet me ook heel erg denken aan een persoonlijk tintje. Aan mijn vakantie in Portugal met Renaat. Niks zo leuk als een vakantie met je zus. Dat was hartstikke gezellig. I love you. Hartstikke leuk. Mijn laatste paarse item is een beetje saai, maar het is wel een hele leuke van de laatste tijd. De nieuwe Catrice Jurassic Violet Lipstick van een gel lijn. Hoe heet ze? Gel Color. Ultimate Shine. Niet Matilda Girl. Nee, ja, ik vond deze toch wel echt iets meer bij de regenboog passen. Een beetje zo glanzend, een beetje sheer, een beetje fel. Ja, ik vond het wel een leuk kleurtje. Die past gewoon mooi in de regenboog. En ik vind het leuk. Gewoon, make-up staat ook centraal in ons leven. Dus ja, waarom niet een paar make-up producten erin, hè? Precies. Nou, dan sluit ik af met één laatste ding. Een beetje wat Willemijn had met haar hondje van haar zus. Dit is mijn rozige ding, zeg maar. Hè, roze. Een MP3. Roze, hè. Roze is gewoon heel erg meisjesachtig. Ik ben niet zo van de roze. Ik ben het wel gaan waarderen. Doordat ik Willemijn leerde kennen, dacht ik, oh ja, roze is toch wel leuk. Maar het gaat meer om het feit, muziek. Muziek is voor mij heel belangrijk. Ik kan echt niet omschrijven waarom, maar het helpt me heel erg om dingen te kunnen verwerken, denk ik. Ik denk dat ik het zo moet omschrijven. Als ik bepaalde nummers hoor, dan denk ik terug aan iets verdrietigs of juist aan iets vrolijks. Of dan word ik juist heel zelfverzekerd als ik dat nummer hoor en loop ik zo op straat. Ja. En denk ik, ja, muziek is echt belangrijk. Ik zou het heel erg vinden als ik ooit doof zou worden. Dat zou ik echt verschrikkelijk vinden, want ja, ik hou van muziek en ik hou trouwens van heel erg veel muziek. Ik hou wel van hardstyle, maar ik hou van top 40. Ik hou ook van hele mooie klassieke muziek. Dan kan ik soms echt, ik ben echt een beetje heel emo de pemo. Dan kan ik echt soms van huilen als het hele mooie muziek is. Ja. Ik hou van piano. Ja, muziek is wel echt een ding. Ja. Nou, ja, inderdaad. Ik heb geen oordopjes in een bepaalde kleur. Anders had ik ze er ook bij moeten doen. ik heb wel een zwarte koptelefoon, maar ja, die zat er dan weer niet in. Nee, die zwart is dan weer geen kleur van de regenboog. Maar ik sluit me daarbij aan over muziek. Ja, dit waren onze kleuren. Ik ben heel benieuwd wat voor items belangrijk zijn in bepaalde kleuren. Dus als jij ook een regenbooglijstje wil maken, zet hem hieronder bij de comments. Wij zijn heel erg benieuwd. Maak een videorespons, dat mag ook. Ja, dat kan ook natuurlijk. En heb je nog leuke tekst voor ons die rondwaaien in YouTube beautyblog land? Even overnieuw. Nou, en heb je nog leuke tekst die op YouTube land, op beautyblog land rondwaaien? Laat het even weten en misschien kiezen we er wel eentje uit. Heel erg bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei. Doei.